Deze klem die is slijn, dat kan je zien. En hier hangt dus ook een mooie raad in. Nou zie, hij zit precies mooi om mijn nekken. Dus dit had op slag de geweest. Muskusrottenvanger Simon Dijkstra had er joet werjen te pakken. Maar het aantal bisjes dat vong wordt in Friesland neemt rap af. De vangsten zijn in Friesland eigenlijk vanaf de jaren 80 heel sterk opgelopen. En pas midden jaren 90 is er een trendbreuk gekomen, is de piek bereikt en zijn de aantallen weer gaan dalen. We zitten nou helemaal onderaan in de zin dat de muskusrattenpopulatie onder controle is. Dat is een goed teken, zo vinden de muskusrattenvangers. Nou, daarna gaan dat een paar muskusratten eerlijks een kubgroen te jaren. Die lietse beestjes dat die een kubgroen uit de wal werden te hellen. Ja, dat is dus de grootste reden waarom wij ze vangen. De bestrijding van muskusratten in uw provincie is een succes. Vooral als je dat vergelijkt met andere provincies. Wij zijn van het slechtste jongetje van de klas, ben we nou 4 wordt het beste jongetje van de klas. En dat wekt natuurlijk interesse, want succes heeft meerdere vrienden. En andere organisaties uit Nederland maken de ziekenhuis op van nou, hoe hij dat hand, hoe ben je nou komen, ben je nou binnen, wat voor werkwijze hij hem hanteert. Wij hebben interesse van nou, roepen wij alle bestrijdigingsorganisaties in Nederland. Doch waarschijnlijk het onderzoeker Bos dat we net zomaar van het bisje al binnen. Er is altijd de neiging om de tijd en de middelen terug te schroeven als het lijkt beter te gaan. En het is ontzettend belangrijk dat die investering die nu gedaan is ook volgehouden wordt. Vind je het mooi werk op dat waan? Als je natuurmens bent, dan is het de allermooiste baan van de hele wereld.